De nieuwe Koleos is, afhankelijk van het model, uitgerust met het Airlink 2 multimedia systeem met de keuze uit twee schermformaten, 8,7 inch in verticale richting of 7 inch in horizontale richting. Airlink 2 is een echt commandocentrum. Hiermee kunt u alle multimedia functies, navigatie en telefoon, maar ook bepaalde voertuiginstellingen aanpassen. Als mijn nieuwe Koleos afgeleverd is, dan assisteert de aflevermonteur me bij het koppelen van mijn telefoon. Ik kan de Apple CarPlay of Android Auto applicatie van mijn smartphone weergeven op het Airlink 2 aanraakscherm. Sommige versies van de nieuwe Koleos zijn uitgerust met een Bose soundsysteem met 11 speakers, subwoofer en digitale versterker, zodat alle inzittenden een krachtig geluid horen. In het opbergvak van de middenconsole zit een 12 volts aansluiting. Onder de armsteun heb ik twee USB-aansluitingen, één jack-aansluiting en één SD-kaartlezer. De achterpassagiers hebben toegang tot een 12 volts aansluiting, één jack-aansluiting en twee USB-aansluitingen die handig zijn om apparaten op te laden. Er bevindt zich ook een 12 volts aansluiting in de bagageruimte.